Welkom bij Islam Next Level, een plek voor meer verdieping in en over de islam. De 99 mooiste namen, oftewel de voortreffelijke en oneindige eigenschappen van Allah, de meest glorieuze. Vorige week hebben we de namen Ar-Rahman, de barmhartige, en Ar-Rahim, de genadevolle, behandeld. En vandaag zal ik de namen, oneindige eigenschappen, El-Ghafoor en El-Ghaffar behandelen. God heeft de mens geschapen met een vrije wil. De mens heeft de mogelijkheid om te kiezen tussen het doen van het goede en het slechte. Hij heeft ook de mogelijkheid om het goede te laten, dus niet te doen. Als je ervoor kiest om iets slechts te doen of om het goede te laten, dan spreken we over een zonde of een fout. En in ons dagelijks leven of in ons werk spreken we ook over een fout als je iets doet wat niet hoort of als je iets nalaat te doen. In dit soort gevallen spreken we niet over een zonde. Zonde is meer een religieuze term. Zowel El-Ghafoor als El-Ghaffar betekenen de vergevensgezinde. In het Nederlands lijkt het erop dat deze namen dezelfde betekenis hebben. Als we echter naar de Arabische betekenis van deze namen kijken, dan zien we wel degelijk dat er een verschil in betekenis is. El-Ghafoor betekent degene die zondes of fouten vergeeft. Degene die de zondes verbergt en niet toont aan anderen. De aard van de zonde of fout is hierbij niet van belang. Hij vergeeft elke vorm van zonde en fout. Ook is het zo dat niemand anders te weten zal komen dat je deze zonde of fout hebt begaan. God zal deze namelijk verbergen. El-Ghaffar betekent degene die voortdurend vergeeft. Hoe vaak een zonde ook wordt begaan, hij vergeeft deze. Hij stopt niet met vergeven. God vergeeft elke vorm van zonde en fout. Het maakt niet uit of deze bewust of onbewust worden gedaan. Hij is in staat om alle zondes te vergeven. God houdt er niet van dat de mens zondes begaat. Maar God is wel vergenoegd met een persoon die spijt heeft van de zonde die hij of zij heeft begaan. God haast zich als het ware om een persoon te vergeven als deze bewust is van zijn fout en wroeging voelt. En in dit soort gevallen gaat het niet alleen om kleine fouten en zondes, maar ook om de grote, zoals liegen, iemand anders heel bewust ten onrechte ergens van beschuldigen, het drinken van alcohol, rente betalen of aannemen, stelen, etc. En voor een moslim kan dit betekenen dat hij zijn gebeden die hij 5 keer op een dag zou moeten verrichten niet verricht, niet vast in de maand Ramadan, zijn zakat of armenbelasting niet afstaat, of dat hij iemand anders onrecht aandoet. Het kan zo zijn dat een persoon volhoudt in het begaan van zondes of fout. Het kan zijn dat hij de religieuze regels belachelijk maakt. God is in staat om alle zondes te vergeven. Als er een zonde wordt begaan en God vergeeft deze zonde, dan zeggen we dat de naam El-Ghafoor tot uiting is gekomen. Of dat de naam El-Ghafoor zich heeft gemanifesteerd. Als een persoon een bepaalde zonde meermalen begaat en God vergeeft deze zonde meermalen, dan zeggen we dat de naam El-Ghaffar tot uiting is gekomen. En van belang in dit kader is wel dat een persoon spijt heeft. Het heeft de voorkeur dat een persoon spijt betuigt om vergeven te worden. Dit is echter niet altijd noodzakelijk. De boodschapper Mohammed, vrede met hem, heeft namelijk gezegd dat een persoon vergeven wordt als hij spijt heeft. Dus als hij spijt voelt. Hij hoeft niet per se te zeggen dat hij een zonde heeft begaan en dat hij daarom vergeven wil worden. En dat hij dit wel zegt, heeft natuurlijk wel de voorkeur. Dus dat hij expliciet benoemt welke fout hij heeft begaan en dat hij ook expliciet om vergiffenis vraagt. Hierdoor ontstaat er namelijk meer bewustwording, wat ervoor zal zorgen dat het moeilijker zal zijn om dezelfde fout nog eens te begaan. Er is dus geen zonde die God niet zou kunnen vergeven. Als er een zonde zou zijn die hij niet zou kunnen vergeven, dan zou dit hem namelijk beperken. En Gods vergevensgezindheid is oneindig. Dus er is geen zonde die hij niet zou kunnen vergeven, want hij is niet beperkt. De grootste zonde die iemand kan begaan is shirk. Dat wil zeggen het bewust ontkennen van Gods bestaan, hem deelgenoten of gelijken of tegenpolen toekennen. Dus zeggen dat er meerdere goden zijn, dat God het goede schept en dat bijvoorbeeld de duivel het kwade schept, zijn macht beperkt, etc. Zelfs deze zondes worden vergeven als je hiervoor spijt betuigt. En deze zonde wordt echter niet vergeven als je sterft zonder dat je hiervoor berouw hebt getoond. Shirk is namelijk in tegenspraak met het doel van het leven. Hem erkennen en hem leren kennen. Naast alle zondes, naast de zonde shirk, zullen alle andere zondes kunnen vergeven worden zonder dat je hiervoor spijt hebt betuigd. Als je hier spijt voor hebt betuigd, dan wordt die zeker vergeven, want dit geeft God aan.
Hij geeft aan, als ze spijt betuigt, dan vergeef ik je. Maar als ze er geen spijt voor hebt betuigd, dan is het aan God om het wel of niet te vergeven. Als we echter kijken naar de naam El Ghafoor en naar de naam El Ghaffar, dat God dus oneindig vergeefsgezind is, dan mogen we best hopen dat we vergeven zullen worden. Het is aan ons om spijt te betuigen. Er is geen reden om te wanhopen. Het pad van God is niet het pad van wanhoop namelijk. Alleen degenen die niet in God geloven, verliezen de hoop. God is namelijk zo vergeefsgezind dat we slechts een hele kleine reden hoeven te geven om te worden vergeven. Een kleine reden kan zijn dat je spijt betuigt dat je je ochtendgebed hebt gemist, een ziek persoon bezoekt voor God zonder andere verwachtingen, een glimlach naar je buren toe, een kind dat honger heeft iets te eten geven. En in dit kader zijn er geleerden geweest die zeiden dat God een excuusgod is. Hij wil een heel klein excuusje om je te vergeven. Zoek dus naar een excuus om vergeven te worden. Ik zal een aantal Koranversen noemen die Gods vergeefsgezindheid benadrukken. En ik wil beginnen met Surah Az-Zumar, dus hoofdstuk 39, vers 53. En het luidt als volgt. Zeg, o Mohammed, o mijn dienaren die verkwistend zijn geweest tegen zichzelf met betrekking tot de hen door God gegeven mogelijkheden en vaardigheden. Geef de hoop op Gods genade niet op. Voorzeker, God vergeeft alle zonden. Hij is beslist de vergeefsgezinde, de barmhartige. Verder lezen we in Surah Ar-Ra'd, hoofdstuk 12, vers 6 het volgende. Jouw Heer is zeer vergeefsgezind jegens de mensen, ondanks hun wangedrag. Verder zie je in de Koran dat als een persoon spijt betuigt voor zijn zondes niet alleen worden vergeven, maar dat deze ook omgezet worden in goede daden. En dit is een uiting van Gods goedheid. In een hadith, oftewel overleven van de profeet Mohammed, vrede zij met hem, wordt het volgende verteld. Op de dag des oordeels wordt er geoordeeld dat een persoon naar de hel gaat. Hij wordt door de engelen afgevoerd. Onderweg naar de hel kijkt deze persoon iedere keer achterom. Op deze manier. Hij kijkt iedere keer achterom. Hij zet een paar stappen en hij kijkt achterom. Ondanks dat God weet waarom hij dat doet, gebiedt hij, o engelen, breng me deze dienaar naar me toe. Nou, hij wordt weer teruggebracht en hij vraagt, wat is de reden dat je iedere keer achterom kijkt? En God zegt, ja, de persoon in kwestie, die zei, ik had niet verwacht dat ik naar de hel zou gaan. En God zal zeggen, hoezo niet? Kijk eens naar je boekwerk, naar alles waar je daden zijn opgeschreven. Er is geen één goede daad. Je hebt nagenoeg alle fouten begaan die een mens kan begaan. En de persoon zegt, dat weet ik. Maar ik dacht dat wat ik ook zou doen, dat jij me, de schepper van hemel en aarde, de vergevensgezinde, de barmhartige, mij zou vergeven. Die hoop had ik. En daarop zegt Allah subhanahu wa ta'ala, ik heb deze persoon vergeven, breng hem naar het paradijs. Dus van belang is om hele goede ideeën te hebben over God. Om positief te zijn. En niet denken dat God iedere keer zal straffen, maar dat hij ons juist zal belonen. Dat wat je ook doet, als je spijt betuigt, dat je vergeven zal worden. Op de dag des oordeels zullen personen zijn die met Gods toestemming voor anderen zullen bemiddelen. Dit bemiddelen wordt ook wel voorspraak genoemd. Of anders gezegd, een God woordje doen voor een andere. Kinderen zullen bijvoorbeeld bemiddelen voor hun ouders. Vrienden zullen bemiddelen voor andere vrienden. En heiligen zullen bemiddelen voor andere personen. En dit kan alleen maar als God daar toestemming voor geeft. En dat bemiddelen gaat dan als volgt. Die persoon zegt dan, die persoon in kwestie, die mag bemiddelen. O Allah, ik ken deze persoon. Hij is één van ons, hij is een goed mens. Vergeef hem alsjeblieft. En die persoon zal vergeven worden. Ook de profeet Mohammed zal bemiddelen. Hij zal in tranen smeken dat zijn umma of zijn volgelingen worden vergeven. En God zal aan Mohammed vragen, stop met huilen, wat wil je? Wat is datgene wat je wil? En hij zegt, ik wil mijn umma. Ik wil dat mijn volgelingen die niet vergeven zijn, zullen worden vergeven. En Allah subhanahu wa ta'ala zal zeggen, ik heb zoveel personen vergeven. Vervolgens zal de profeet Mohammed wederom insmeken en vragen om zijn umma, om zijn volgelingen. En Allah subhanahu wa ta'ala zal wederom vragen, wat is datgene wat je wil? En de profeet Mohammed zal zeggen, ik wil mijn umma, ik wil mijn umma. En Allah subhanahu wa ta'ala zal wederom tienduizenden mensen vergeven. Dit zal zich een aantal keer herhalen en er komt een moment waarop profeet Mohammed voldaan zal zijn en daarna niet meer zal verzoeken om verdere vergiffenis. Uiteindelijk zal God zeggen,
Is er nog iemand die geen gebruik heeft gemaakt van zijn recht om te bemiddelen, zodat nog iemand vergeven wordt? Er zal dan niemand meer zijn die ja zegt. Op dat moment zal iedereen het volgende horen, want God zal zeggen, nu ben ik aan de beurt.